gefeliciteerd jongen bij deze dag. Ja, dank u wel. Welkom. Ja. We zullen er even een fijne middenformaatje, een fijn ritje. Hartstikke mooi. Dus, en dan Marcel Rieder dus. Ja, dat wil je. Ze liet missen? Ja, ik denk het wel. Hier denk vrij van, goh, was nog een keer daar in de week werken voor u, dan iedere griffen ja zijn van ik wil wel eventjes een busritje maatje, maar dat zit er helaas net meer in. Dit is echt zijn laatste rit. Het is natuurlijk heel belangrijk om even de chauffeur op deze manier in Sintje te zetten. Want het is altijd maar zwoegen, zwoegen, zwoegen en ook dus even het feestvarken. De wielen van de bus gaan rond en rond, als de bus gaat rijden. De deuren van de bus gaan open en weer, als de bus gaat rijden. De wijk van de chauffeur gaat op en neer. Wat een dag! Heerlijk. Net te berekenen. Nee, je doet net te berekenen? Nee. Ik denk even een ritje. De pakers die wonen graag een ritje maaien. Maar ik zou er al iets wijzen. En zat wandelen. En dan vregen ze het PV het oernaam en nou ja, die had wat organiseren. Ja. En toen kwam jouw hele familie de bus En dan bij? kwam de hele familie ook nog. Ja, die heb ik heel lang net te berekenen, maar die woonde graag in mij. Dat heerlijk. Ja, leuk. Hij mag graag op een bus rijden, hij had er nooit problemen mee gehad. Nooit een dag zijn hoe jakkers nog maar rijden. Hij er altijd mee alle plezier heen. Wie er zeker of net zeker, hij gaat heen. Hij hoorde echt van zijn vak? Ja, hij houdt van zijn vak. Ja. Ik ben echt chauffeur, man. Ik ben altijd chauffeur geweest. Ik ben bij 15 jaar, dat was bijrijder begonnen. En op een vrachtauto. En nou, later chauffeur. En toen gingen we draaien ben. En nou ja, dan was het toch wat oors. En toen wordt de vrouw, ik word raar, dat is wat meer thuis best. Dus toen heb ik solliciteren op de bus. En daar ben ik gewoon aan. Martin is een rustige jongen, heel plichtsgetrouw, een vriendelijke jongen. Ik heb altijd goed voor zijn passagiers geweest. En dat is ook een beetje een doelstelling natuurlijk. Hè. Wees goed voor je klanten, wees goed voor de passagiers. En dat heeft er altijd bewezen in alle jaren. Ja. Leuke passagiers? Ja, nooit geen probleem hier. Dat valt altijd wel wat aan. En dan ben je en de jeugd zeker, al die bedankt chauffeur en het is alles bewoerd. Dat is, zo, dan was het net op een spits driven. Ja, dat is dan was het een beetje rustig gewoon. Wat wordt krijgt de heibel, hè? Ja, zeg je het. Zie je het missen, hè? Ja, ik denk het eerst wel. Hè? Het is, ik heb mijn hobby's wel, maar het is ten eerste toch even, dat is er helemaal uit. En dat idee, hè? Dat met deze hoe zijn we nou. Ja. En nu komt hij weer bij jou thuis? Ja, nu komt hij wel bij me thuis. Nou, ik zal je heel eerlijk vertellen, hij is altijd een barber. Het is een man die altijd een barber is. Hij zit eigenlijk net een minuut stil in een huis. Hij heeft een hele grote valkstuin. Hij fjouwen ben die al in de door uit ben. Daar ben wel klusjes. Vervelen zelf net. Daar geloof ik niks van. Hij vindt wel wat uit. Ja, staan we erop? Boeien. Boeien! Wat ben je een man van? Voor een slachtoffer, hè? Aha. Ja, Doe maar. doe maar. Wij wel.
En hoe vier je dit dat ik er wel de slachten? 42,5 kilo. Oh. Oh, nou dat is een hele eind. Ja, dat zou. Dan moet je wel wat voor in de benen hebben. Ja. Oké. Ja, Maar dat is met mijn dochter. ja. Oh ja. Dat was Sjen hoor. Is het Sjen? Ja, een beetje. Jawel. Nou, ze heeft meer voor haar huid. Ja, ja. Nou, En wat heb je nog in je rugzak? wat ik kinderen? Een banaan. Een banaan, ja. En mijn ID-kaart. Want ja, die moet je wel bij je hebben als Zo. je onderweg gaan. Ja. Dus je bent wel braaf. Ja, zeker. Aan de boeren hebben we niks. Ja? Nee. We hebben meestal wel een flesje water met, maar dat is nou dus niet... Nee. Nee, dat zeggen we van, dat hoeft nou vandaag niet. Nee. Ik krijg mijn dorst van, dan moet je onderweg plassen en dat is lastig. Hey, dat werd. Ja, nou. Ja. Dus, Dus en ze herinner je welke week even? ja. Dan de ene kant erop en Ja. dan Ja, de andere. Goed voor de moeder- en dochterrelatie. Ook, ja. Ja, die is wel goed hoor. Ja? Maar, ja. Dus ik heb het er even over hebben nou. Ja. Nou, we gaan weer verder dan. Ja, want we werden koud. spieren stijf. Oké. Hè? Nou, Ja, succes nou, bedankt. verder. Oké. Hoi. Ja, Hoi. hoi.